Weet je, ook volwassen kinderen hebben correctie nodig. Zelfs als kinderen volwassen zijn, moet een moeder hen corrigeren. Of ze nu 30, 40 of 50 jaar oud zijn, geeft niet. Het blijven haar kinderen. Leeftijd vermindert de band niet en ontneemt een moeder niet het recht om te zeggen wat er mis is. Corrigeren is immers geen controle. Het is liefdevol en vastberaden optreden. Veel mensen denken dat ze hun kinderen niets meer kunnen vertellen als ze volwassen zijn en dat ze geen begeleiding meer nodig hebben, omdat ze werken, een partner hebben of een eigen gezin stichten. Maar de waarheid is dat niemand stopt met advies nodig te hebben. Niemand stopt met fouten maken omdat ze ouder worden. Een moeder corrigeert omdat ze verder kijkt dan het moment. Omdat ze meer heeft meegemaakt. Omdat ze weet hoe bepaalde beslissingen aflopen. En als ze spreekt is dat niet om te vernederen, maar om pijn te voorkomen. Om te beschermen. Zelfs als ze dat niet meer met haar handen kan doen, maar wel nog steeds met haar woorden. En een kind hoort niet boos te worden als zijn moeder het corrigeert. Het kind hoort te waarderen dat er nog steeds iemand is die genoeg om hen geeft, om hun de waarheid rechtstreeks in hun gezicht te vertellen. Stilte zou erger zijn. Onverschilligheid nog erger. Veel moeders hebben het gevoel dat hun kinderen volwassenheid verwarren met trots en denken dat het accepteren van correctie een stap terug is. Maar een fout erkennen is ook volwassen worden. De correctie van een moeder heeft geen houdbaarheidsdatum. Zolang er liefde is, zal er advies zijn. En zolang er advies is, is er een moeder die niet opgeeft. Gewoon, pinsie.